In het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En na de reclame gaan we even praten met Hugo Clarinda van het Curaçaose Toerismebureau. Maar eerst het belangrijkste nieuws en dat gaat over de scholen. Die gaan weer open, maar gaan tegelijkertijd eerder dicht. Tenminste, dat heeft de minister van Onderwijs, Sitré van Heydoorn, aangegeven. Het is warm op Curaçao en als gevolg van die hitte moet het mogelijk zijn dat de scholen eerder de deuren sluiten. Zoals bekend is vandaag het begin van het nieuwe schooljaar. Dat betekende heel veel kinderen in een nieuw uniform, haren netjes geknipt, helemaal klaar voor het nieuwe schooljaar. Altijd een mooie dag. Altijd lekker druk op de weg. Maar het was weer een goede dag wat dat betreft. De minister van Onderwijs heeft aangegeven dat als er code geel wordt afgekondigd door de meteorologische dienst, dat de scholen dan al om 11:30 mogen sluiten. In het geval van code oranje, dat komt gelukkig niet vaak voor, mogen de scholen al om 10:30 dicht. Dit om te voorkomen dat het te warm wordt op de scholen. Die mogelijkheid is er vanaf het begin van het nieuwe schooljaar. Zedenzaak voor de rechtbank. Het is een zaak waarbij je eigenlijk liever niet op de hoogte wil worden gesteld van de details. Maar er stond een 38-jarige man gisteren terecht voor de rechtbank. En hij wordt ervan beschuldigd seks te hebben gehad met een 12-jarig meisje. Terwijl hij zich van bewust was dat hij een venerische ziekte heeft. Dat aspect maakt het nog treuriger. De man zelf ontkende dat hij seks heeft gehad met het meisje. Hij ontkende ook dat hij het meisje kende, maar hij weigerde zich naar een psycholoog te laten voeren om daar een gesprek te voeren. Wel heeft hij met psychiater Heitel in de gevangenis gesproken en gisteren zei hij dat hij best ook met een psycholoog wil praten. Voorlopig blijft hij eigenlijk vastzitten tot november, dan wordt de zaak vervolgd. Parkeerproblemen in Pietermaai. Er zijn problemen wat betreft parkeren in de Nieuwe Straat. De drukbezochte horecastraat van Pietermaai. Buurtbewoners hebben nu pallets langs de zijkant gelegd om te voorkomen dat auto's daar kunnen parkeren. Volgens buurtbewoners kennen de mensen die de Nieuwe Straat bezoeken niet de parkeerregels. Zo is er nog meer in die straat duidelijk dat als er zwarte tegels liggen dat mensen mogen parkeren. Bij rode mag er een terras worden geplaatst. Dat is niet voor iedereen duidelijk en men vraagt ook om borden om duidelijk te maken waar en wanneer er geparkeerd kan worden. Notariskantoor wordt geveild. Dat staat vandaag in de Extra. Het notariskantoor van Kleinmoedig wordt op 12 september geveild. Het gaat om een bedrag van 1,25 miljoen dat het notariskantoor zou moeten opbrengen. De notaris is in 2021 in problemen gekomen met justitie en dat heeft te maken met transacties. Hij zat ook enkele dagen vast. In oktober 2021 maakte hij bekend dat hij zou opstappen als notaris. Later heeft de rechter dat ook bepaald. Uiteindelijk moet er een 1,5 miljoen gulden nog naar justitie gaan. En de verkoop van het kantoor is dus de eerste stap. Meerdere branden op het eiland. Gisteren moest de brandweer verschillende keren uitrukken. Onder meer bij de Kaya Merida, waar een huis in de brand stond. Het ging in eerste instantie om een brand in het plafond. De brandweer was er snel bij, maar kon toch niet voorkomen dat het huis weer volledig is afgebrand. Daarna moest de brandweer naar de Tortolaweg, waar een hoop vuilnis was bij elkaar gehaald. Dat is in de brand gevlogen en dat zorgde voor een enorme rookontwikkeling. Daar moest de brandweer ook naartoe en dat is ook geblust. Ongeluk op de Montjeweg. Het is niet de eerste keer en zeker de afgelopen dagen zien we het vaker dat een automobilist de macht over het stuur verliest. Dat gebeurde gisteren bij de Montjeweg, waarbij een automobilist tegen een boom langs de kant van de weg reed. En dat kwam omdat de chauffeur de macht over het stuur verloor. Waardoor dat kwam is nog niet bekend. Wel is duidelijk dat de chauffeur licht gewond raakte. Medailleboxers terug op Curaçao. Altijd mooi, succesvolle Curaçaose sporters. We hebben natuurlijk de Senior League honkballers gehad. Die kwamen afgelopen maandag terug. En gisteren kwamen 2 zeer succesvolle boxers terug. Die hebben meegedaan aan een bokskampioenschap in Cali, Colombia.
voor de leeftijd van 15 tot 16 jaar. Het gaat om Christine Francisca. Zij won goud tijdens dat toernooi. En Nadir Hazet, hij won zilver tijdens de jeugdkampioenschappen. Het ging dus om een toernooi voor mensen tussen de 15 en 16 jaar. De coach van de twee, Jorgelino Jaloun, die zegt dat het boksen weer meer aandacht moet krijgen op Curaçao, omdat er een hoog niveau wordt bereikt. We gaan nu even over naar de reclame en daarna hebben we meer nieuws voor u. Back to school com KFC, Pizza Hut e Subway. Bota imaginabu, 7 de Augustus, bota hanya Yamada. Kuta bisabu, kubota ganadona di a back-to-school package, incluyendo un laptop, un wifi dongle di Digicel, ku anya di data, boga tinha chance aqui. Compra na KFC e Pizza Hut pa 25 florin of mas, Of na Subway, pa 5 florin of mas, e llena bodatos nang patras di bobon e deposite de nos back to school raffle box. pa mas informação, Check nos website. Back to School, patrocina pa KFC Pizza Hut. Subway. Itapirama. Dan gaan we verder met het nieuws en het eerste nieuwsbericht is geen prettig nieuwsbericht, maar de politie kijkt altijd terug naar de afgelopen week. En afgelopen week was er heel veel zaken die te maken hebben met huiselijk en relationeel geweld. Als je naar de eerste 3 zaken alleen al kijkt, zijn het vervelende zaken. Onder meer is er gisteren een 26-jarige man aangehouden. Die wordt verdacht van het mishandelen van een baby van 2 maanden. De baby had blauwe plekken en de moeder zei tegen de politie dat het kind was mishandeld door de man. Die was weggevlucht, maar uiteindelijk kon die alsnog gearresteerd worden. Ook is er een zaak in de afgelopen dagen van een 16-jarige jongen die zijn moeder heeft mishandeld. Ook daar moest de politie bij terechtkomen. En een 37-jarige man die verdacht wordt van het bedreigen van zijn ex-partner en het aanbrengen van vernielingen aan het huis. De politie doet een oproep aan mensen om zodra ze doorhebben dat er in huizen sprake is van huiselijk geweld, dat aan te geven. En laten we hopen dat er gezamenlijk in de maatschappij meer aandacht voor dit probleem komt. Want als je alleen al de cijfers kijkt, komt het vaak voor op Curaçao. Helaas. Dan gaan we over naar het toerisme. Er zijn heel veel Braziliaanse influencers op het eiland. Wat zijn dat? Dat zijn vaak jonge mensen die op sociale media aandacht besteden aan de plek waar ze zijn. En een hele bekende in Brazilië is mevrouw Gabi Lopez. Zij is model en actrice en heeft 2,7 miljoen volgers op Instagram. Zij viert deze week haar verjaardag op Curaçao en heeft heel veel Braziliaanse influencers uitgenodigd om daarbij aanwezig te zijn. Het is een nieuwe aanpak en we spraken erover met Hugo Clarinda, omdat de aanpak van het toerisme is bedoeld om Brazilianen warm te maken om naar Curaçao te komen. Ze viert elke jaar haar verjaardag door een heleboel influencers, celebrities, artiesten nodig ze uit naar haar, laten we zeggen, haar verjaardagsfeest. En dat doet ze elke jaar. En ze doet het ergens, of in Brazilië, en ze doet het ook soms in een internationale locatie. Dus in dit jaar heeft ze Curaçao gekozen als de locatie waar ze haar verjaardag viert. En daardoor nodigt ze uit een heleboel bekende Braziliaanse. In dit geval praten we over zo'n 160 die zijn gekomen. Het zijn artiesten, celebrities, influencers, soms acteurs enzovoorts. Leuk. En die hebben een heleboel followers, vooral op social media. En dat is het goede van het project, want dan krijg je heel veel exposure. Zodat de meeste van deze 160 bezoekers, die hebben, bijna allemaal hebben meer, in ieder geval een paar miljoen followers. Sommigen hebben 20, enkele hebben 14, 15, 4, 2 enzovoort. Ja. Dus je kan je voorstellen dat wanneer deze mensen dan foto's van Curaçao posten, dus dat miljoenen Brazilianen die zien al deze foto's en die in ieder geval vanaf nu over de komende dagen, dan weten miljoenen Brazilianen die het niet wisten dat er een eiland is in het Caribisch gebied die Curaçao heet. We vroegen Hugo Clarinda hoe bekend Curaçao eigenlijk in Brazilië is. Brazilianen zijn
best wel bekend in Brazilië. Want de laatste jaren hebben we heel veel promotie gedaan. Maar je moet eraan denken dat Brazilië heeft 220 miljoen inwoners. Ja. En niet iedereen kent Curaçao. Dus Nee. we proberen via deze activiteiten dan dat meerdere Brazilianen weten dat Curaçao bestaat. En dat is ook om de vlucht van Azul een beetje te promoten, want nu hebben we een directe connectie. Vroeger moest je of via Panama of via Bogota naar Brazilië op en neer. Maar nu kan je direct vanuit Belo Horizonte naar Curaçao komen. Dat is handiger en heel wat sneller en ook soms goedkoper. Dus om dat bekend te maken, is het dan moeten we meer gaan investeren in de markt in Brazilië. Dat we binnenkort niet 1 keer per week of 2 keer per week, maar dat we dagelijks vluchten hebben direct vanuit Brazilië. Goed dus dat zo. is de bedoeling. Dus dat moeten we later dit jaar, moeten dan de resultaten daadwerkelijk te zien zijn van een campagne als deze. Correct. We gaan al nu naar 2 vluchten per week vanaf oktober. Dus het is begonnen met 1 in juni. In oktober gaan we nou naar 2 vluchten per week. En we hopen dat we volgend jaar verder kunnen uitbreiden naar 3, naar 4, naar 5. En uiteindelijk wil je dagelijkse vluchten hebben. En nu we toch aan de telefoon waren met meneer Hugo Clarina, vroegen we ook naar de afgelopen cijfers. Want juli was weer een topmaand voor Curaçao. Er kwamen meer dan 50.000 bezoekers deze maand. En dat is het hoogste aantal van het hele jaar tot nu toe. En dat betekent dat het streven van het Curaçaose Toerismebureau om meer dan 500.000 gedurende 2023 binnen te halen, zeker zal slagen, aldus Clarinda. We zien groei, hele sterke groei vanuit Canada, vanuit Noord-Amerika, dus totaal, dus beide Canada en Verenigde Staten, die groeien heel goed. We zien ook hele sterke groei vanuit Brazilië, dat komt door die directe vlucht met Azul vanuit Belo Horizonte. Natuurlijk zien we dat Nederland nog een beetje achterloopt, maar we weten de reden doordat we minder vluchten hebben. Dus we hopen dat in november dat verandert met de komst van de Corendon. TUI gaat ook uitbreiden met meer vluchten en KLM gaat ook naar 11 vluchten per week. Dus we hopen dan in november dat we verandering ook zien in het aantal passagiers die komen uit Nederland. Ondanks het feit dat Nederland ietsjes lager is dan vorig jaar, toch zien we een groei in zijn totaliteit door de sterke groei vanuit de andere markten. Dus de 500.000 die we moeten, die als recht aantal is gesteld voor het eind van het jaar, dat verwacht u dat we die wel zullen halen, meer dan 500.000? Ja, en ik denk dat we waarschijnlijk in rond oktober of november gaan we de 500.000 aantal toeristen passeren. Dus ik verwacht dat het eerder gaat gebeuren dan tot het eind van het jaar. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. Volgt u ons via Facebook. Volg ons dan door op de knop te drukken. Bekijkt u ons via YouTube. Abonneer u dan door op de knop te drukken. Wij zijn er morgen weer met het laatste nieuws. Ik hoop u ook. Het allerbeste. Tot ziens. Dag.